We hebben de jeugd het de toekomst. Dat geldt ook voor onze buurtredners. In Zusteren komen dit jaar weer de grootste talenten bijeen voor het officiële Limburgse Jeugd- en Jongerenbuurtenkampioenschap 2020. De Limburger is erbij. Dus kijk en geniet met van onze samenvatting. Sam de Wilde moet vandaag voor ons de spits afbieden. Het is al het 6e jaar dat er met uit. En dit jaar is er met de buurt het leven van een brugpieper. Buitenmars op mars voor Sam de Wilde. Ja mensen, het is echt waar. Ik zit nou in de brugklas. En dat is balen. Uitgerekend ik nou net naar het voortgezet onderwijs ga, gaan die leraren op de basisschool staken. Wat heb ik daar nou aan? Geen merken misschien wel. Mijn leven is moeilijk, moeilijk en nog eens moeilijk. Want ik ben niet alleen een brugsmurf, maar ik ben ook nog eens een puber. En pubers, die zeuren nou eenmaal geer. Maar voordat ik überhaupt verder ga met mijn gezeur, wil ik je van och weten. Heeft er iemand problemen mee? Niemand? Oké, dan ga ik verder. Maar ik geloof er helemaal niks van. Mijn leraren hebben er namelijk wel problemen mee. En niet alleen mijn leraren, mijn papa en mam ook. Wij zeuren misschien wel, maar wij zijn nooit vervelend. En dat zou ik ook eens bewijzen. Let op, kinderen in de zaal. Wie van och is je wel eens vervelend? Zussen wel? Helemaal niemand. Jij vindt ons vervelend. En ik begrijp dat het frustrerend is. We zijn nog zo lekker jong. En alle papa en mama's hebben hun beste tijd al gehad. Let stond mijn moeder voor de spiegel. En ze vond het niet om aan te zien. Ik zei, mam, dit is het nog makkelijk. Wieso? vroeg mijn moeder. Dick ziet zichzelf alleen als ze in de spiegel kijkt. Ik moet de ganse dag naar de kijken. Och mensen, de brugklas overleef ik wel. Al interesseren sommige lessen me geen bal. Maar mijn best zal ik zeker blijven doen met hulp van mijn tablet en mijn telefoon. Geen hulp van mijn elders is dus wat ik bedoel. Ben niet gek, dan zit ik over 10 jaar nog op de school. Alaaf. Wauw, Sam, wat heb ze dat goed gedaan. Ook zeg. Krijgt deze super schone medaille van mij. En dan gaan we gauw weer met onze jongste kandidaat, Roy Willems. Hij is 9 jaar. Hij komt uit Meerslo met de buurt Tontje van Boekel. Ik ben Tontje van Boekel, scheidsrechter, en ben bewapend met spuit en fluit. Vrije trap. Dat is lekker. Ik moest vorige week in Meerselen fluiten. Ja, dan voetballen in zwart-geel. Net als VVV. Maar het verschil is, die winnen veel en VVV verliezen veel te veel. Fluiten is niet altijd even leuk.
De speulers zeggen voort van alles. Laatst ook. Ik gaf een speuler een geel kaart. Omdat hij een tackle niet op de bal had gedaan. En een tackle moet je trouwens ook niet met het veld opnemen, hoor. En een andere trouwens ook niet. En een tackle laten thuis. De VAR. Overal voor te vinden. Vooral voor dingen waar ze allemaal wat van vinden. Ik ga je even kijken, want fluiten is mijn lust en mijn leven. En wat ze van nou zeggen, dan moet er niks om geven. Alaaf. Goed zo, Roy. Het wordt even een chique boek. Vond je dat een beetje leuk? Ja. En we gaan weer met Job Gibbels. Hij is 11 jaar en hij komt uit Venlo met zijn buurt Job de Wazeleer. Buitenmars, opmars, voor Job. Dag mensen. Hey, stoon ik dan. De allerbeste buurtredner van de ganse wereld. Dit kost niet, dus hebben ze mij maar gevraagd. Ik ben dus Job. Bij ons thuis heten ze allemaal Job. Behalve Funs, die het beerke. Afgelopen maand was pap krank. Ging hij naar de dokter voor onderzoek. Trek uw klei maar even uit, zag ome dokter. Wie pap kloor was, zei de dokter. Maar meneer, je hebt een zwembox nog aan. Och, verhip, zag pap. Die was ik sinds de zomer al kwijt. Pap was echt krank en moest naar het gashuis. Onderweg naar het gashuis zag pap tegen mam. Als het slecht mocht aflopen, ik stel mijn hersens ter beschikking aan de wetenschap. Dat is fijn van dich, zag mam. Elke kleine beetje helpen. Pap moest geopereerd worden. Hij was best bollig en vroeg aan de chirurg: wat zijn mijn kansen eigenlijk? Och meneer, zag de chirurg. Ik heb deze operatie al 50 keer gedaan. Oh, zegt pap, dat is wel een geruststelling. Ja, zegt de chirurg, voor mij ook. Eens moet het toch lukken? Pap heeft het overleefd. Hij is weer de oude. Heeft weer ruzie met mam. En als pap en mam samen ruzie hebben, dan brotten die nimmer meteen. Dan schreven die briefjes. Bijvoorbeeld, pap schreef een briefje. Schat, steed het beer koud. Mam met een briefje terug. Ja, en die vreten ook. Laat ons samen hossen, zingen, vieren. Zo hadden we als feest in Ieren. Laat ons Limburgers maar begon. De vaste lovend zal dan niet vergaan. Voor nou, veel joeks, jen en plezier. Dat wensog Job de Wazeleer. Wauw, dat ging ook echt keigoed, hè? Ja. Hij is 11 jaar, hij komt op Merslo met zijn buurt Boer Franske. Buitenmars, opmars, voor Mike. Het liefst zou ik in deze overal naar school gaan. Maar dat mag niet van onze pap. Want een overal is om in te werken. En daarom hebben leraren ook nooit een overal aan. Ik ben altijd het liefste thuis, tussen de biersten. We hebben 6 koeien, 20 hennen, 1 zeug met biggen, een hond en ons mam. Op school voel ik mij ook wel thuis. Daar zit ik ook de hele dag tussen de biersten. Net als hier. Hiervoor zitten een del snotapen. Daarachter een stel domme ganzen.
Er zien erbij wat, die zien zo dom als het achterend van een verken. Dat is echt niet slim. Die hebben alleen maar eentjes op een rapport. Laatst heb ik voor mijn verjaardag een nieuwe wekker gekregen. Dat maakt dierengeluiden. De ene dag is het moe. De andere dag is het kukkeleku. Gisteren kwam ik door den wekker wel te laat op school. Ja, toen was de goudvis aan de beurt. Ik heb nog wel hard gerend, maar kwam toch te laat. Moest ik voor straf op het bord schrijven: het paard loopt in de wei met zijn veulen. Ik wist echt niet of dat gepaard nog met een D of met een T moest schrijven. Ja, toen heb ik er maar knol van gemaakt. Mijn verstand heb ik ook voor een stuk te danken aan mijn buren. Die weten ook hoe ze een boerderij aan moeten sturen. Of we nou varkens zien, koeien of hennen, een betere voor de dieren zou ik niet kennen. Mensen, ik hoop dat jullie Ger de boer op blijft gaan, dan blijven de boeren boer. En zullen ze nog best lang bestaan. Alaaf! Super goed gedaan. En dan zijn we al bij de laatste van de jeugd aangebroken. Ik heb het over Naomi Peters. Ze is 10 jaar. Ze komt uit Belveld. Dat is mij toch gaat. Jongen. Daar heb ik mij toch te pieplig. Ik heb mij geen stuk gerend. Toch wel zeker 2 keer op en neer door de zaal heen. Dat valt nog niet mee. Jaren ben ik al aan het trainen. En ik ben al goed vooruit gegaan. Ik heb een persoonlijk record op de 100 meter sprinten verbeterd. Dat is nu 102 meter. Natuurlijk heb ik er heel bij. 2 keer in de week heb ik training. Mijn trainers doen echt goed hun best. Ze zien altijd heel moe naar de training. De eerste keer dat ik mocht gaan trainen, vroeg ik aan mijn mam waarom ik geen korte box aan moest bij het sporten. Mijn mam keek me vreemd aan en zag, denkt ze dat ze in die hongerbox op het veld rond moest rennen. Maar nu kan ik niet meer wachten wie is de vastelovend. Want ook dat is een sport voor mij. En sporten is gezond voor iedereen. Mijn verhalen vertelde ik voor de gein. Zo staan wij allemaal in het leven. Genieten van wat ons wordt gegeven. Deze buurt is nu helemaal af. Ik zeg tegen nog allemaal alaaf. Ik denk dat ik ook mensen moet gaan sporten als ik dat allemaal zo hoor. Super goed gedaan. We gaan weer met de jongeren. En dat is Isa Meeuwissen. En ze brengt ons de buurt loeren bij de boeren. Dag mensen. Loeren bieden boeren. Dat is de naam van ons stageproject op de school. Mijn leraar zei het. Isa, doe maar zorgen voor een stageplaats in de agrarische sector. Dan wil ik nog een ijsboer.
ging niet. Dan de visboer, super dacht ik. Alleen stage op donderdagmiddag van 1 tot 5. Ook dat ging niet. Ik zeg, ik ga bij ons thuis voor stage lopen. Bij ons in de keuken. Want daar is me af en toe een verkenstal. Uiteindelijk ben ik toch maar bij ons eigen maatschappenbureaus. Het pluimveerbedrijf van pap en mijn broer Tijn. Ja, eigenlijk heet hij Constantijn. Maar iedereen zegt Constantijn. Maar leeflu, de boeren hebben het moeilijk. Ja, vooral pap. 's morgens nog een schuttefies. Om toch het te betekenen voor het milieu, heeft pap het heel slims gedaan. Hij heeft hoender met 4 gefokt. Zodat ze minder dieren nodig hebben. Terwijl ze 2 keer zoveel hanenbeut hebben. De van een Maartel wordt direct geïnteresseerd. Wie smaken die nu hoender dan? Ik zeg, geen idee. We hebben nog geen kunnen vangen. Maar gelukkig lopen er meerdere projecten. We hebben ook zogenaamde 7-granenkippen. Ja, dat lukt nog niet super. Want die gaan dus nou een paar dagen ook kapot. Ik zeg, pap, 7 granen is ook wel erg min. Leeflu, dat wordt allemaal stomme kou. Want toen hebben we weer geen honderenstal. Wel eten we met de dag spek met eier. En is het in Oostkeuken door de duk in een grote varkenstal. Schrekkedak. Wow, Isa, wat maakt je er een hoenrok van, hé? Is wijnen, uit ons brei. Hij brengt ons vandaag te buurt. Tumke geit op snuffelstage. Stik! Stof! Daar ga je tegen naast goed van toe zitten van de stikstof. En dat kan me als stageloper op snuffelstage natuurlijk niet gebruiken. Mijn eerste stagedres was een kapsalon. Kapsalon, het Wettig Kemke. Maar daarachtervoor belde ze al. Schoot ik al met de hang in het hoor. Er waren problemen. Eén kapster was met watergolven een trend verdronken. De baas deed ook een scheiding. En van de jangerkapster was de pony gestorven. Toen nog een tentenbouwer in Kassel. Neptunus. Daar was de directeur een vrouw. Daar moest ze niet in gaan, zag eens pap. Want toen een vrouw met de box aan het, daar dacht het niet. Bij, zag ik. Wat een sticht er nog een bij ons toes. Maar het beste beviel me in de winkel. Bij de Daldi. Er was een plaat vrijgekomen. Mijn voorganger, die was te ontslagen. Die men er na 2 dagen al dat er nog een vinger in de pap heeft. En dat mocht niet bij de Daldi. Heb ik nog 2 dagen vrij gehad. Toen zag mijn stagebegeleider. Tumke, dich kunt terecht bij een autogarage. Dich mogen ze op zommelstage. Bij garage WSDMGOL BV. Dat betekende, wij sjoemelen er maar gaat op los. Bijvoorbeeld. Maar 1 ding heb ik geleerd op een stage. Of toen werkt in een winkel of in een garage. Het gaat me om 1 ding en dat is plezier, wat me aan het werken heet. En niet om de centen, wie me zit. Ga ik nu maar 3 dagen goed in de dag, maar doet dat wel netjes en blijf braaf. Tumke zit, alaaf.
Nou, als ik een stagiair nodig heb, weet ik het wel. En achter in de zaal staat ook alweer immers voor ons klaar. Eva de Weide. En ze brengt ons vandaag te buurt. Eva gaat klamperen. Is er hier al eens iemand gaan glamperen? Dan houd je wel geld voor een fatsoenlijk hotel. Glamperen, dat is kamperen met glamour. En daar houdt de mama en ik wel van, hè. Ja, niet van kamperen, maar van glamour. Mijn mam is een echte Maastrichtse diva met allure. Een sphinx zou ik haar willen nemen. En pap, dat is een wingbuil uit Heerlewa. En daar werk aan de lopende band bij de sphinx. En mam noemt mij immer het enfant terrible. Dat betekent zoiets zondagskindje. Mam bepaalde dit jaar waar we op vakantie gingen. Ja, en de baas van pap wie niet, hè? En de bank wie lang dat we mochten blijven. En mam had besloten om te gaan glamperen in Zuid-Frankrijk. De crème de la crème van de huisjes op wielen. Het foyer van de vuurtenten. De bonbons van het boeteleven. Wie wil daar horen, zei pap tegen mam. Wie vind je het hier op de glamping eigenlijk? Je zegt helemaal niks. Oh, zei mam. Ik ben sprakeloos. Oh, is goed, zei pap. Dan blijven we nog een paar weken, waar. Mam hou helemaal de bling bling blitz gemaakt op de glamping. Ze nodigde iedereen uit om bij ons te komen gourmetten in de vuurtent. Om al die andere vrouwen te laten zien dat ze het qua keil immer slechter kan treffen. Op een camping in Frankrijk gingen we weer glamperen. Dat is gaat anders als in een sleerhutje creperen. Glitter en glamour beheerst ons leven. Zonder high society is er voor ons niks te beleven. Maar met vastelavond zijn we in Oost-Limburgse land en zetten we dat kale kak 3 dagen aan de kant. Vastelavond samen. Dan gaan we niet langer wachten en gaan we dus vragen om de uitslag en Paul de Wet de Bekers te vinden. Ja, dan blijft maar één over, hè. De brugpieper, Sam de Wilde, de leven van de brugpieper. Goed zo, proficiat. Tumke gaat op snuffelstage, Thijs Wijnen.